De repetitieruimte hier in Melody Line achterover Amstel kleurt elke dinsdag blauw, omdat er dan echte blues wordt gespeeld door echte mannen. Ik zit ongeveer 6 jaar in de Amsterdamse bluesband, Tonse Blues. Ik heb allerlei muzieksoorten geprobeerd. En totdat een drummer zei, van, je kan beter blues gaan zingen of soul. Want daar is je stem beter, het past er beter bij. Dus. Je zingt blues? Ja. Moet je dan ook de blues hebben? Nee, ik heb geen blues leven. Zoals sommigen wel. Ik slaap niet onder bruggen of in dozen of wat dan ook. Je hoeft echt niet de blues te hebben om blues te zingen. Ik vind met dit nummer van Driven vind ik mooi als Miguel helemaal opgaat in zijn solo. Vind ik mooi. Dan komen de handjes erbij en de oogjes gaan dicht. Dat vind ik heel leuk om te zien. De blues is ontstaan als inderdaad muziek die een bepaald soort verdriet uitdrukt. Maar het is intussen ook een soort eigenstandige kunstvorm geworden. We zijn allemaal happy en gelukkig. Ja. Gerard? Bij tijd en weilen. Ja. Bij tijd en weilen, Gerard. Het heeft voor mij heel veel te maken met wat je soms even voelt dat je boven jezelf uitstijgt. En dat kunnen wij niet een hele avond, nee. Maar af en toe heb je dat. Dus in theorie zou ik ook de blues moeten kunnen spelen? Ja, ja. Zeker weten. Ja. In de praktijk moet dat blijken. Heren, heb ik de blues? Ja, zonder meer.